Oké, ik wens jullie heel veel succes. Toch? Ja, succes, applaus.
zijn. Super. Jullie mogen weer aan die kant van het podium aflopen, aan die kant. Dan wil ik vragen of de Monforte zengertjes. Of de Monfortes is het toch, hè? Waar komt die nou vandaan? Ja, ik snap er helemaal niks van. Van Montfort? Montfort. Dus de Monforte zengertjes. Die mogen vast zich gewoon voorbereiden en naar achter lopen. Dan vragen we of het podiummannetje even helpt. Met, oh, daar bent u al, geweldig. Het podiummannetje is constant in de weer als we niet op. Kijk, daar gaat u. Ja, applaus voor het podiummannetje. En dan mag alvast klaar komen staan. Kyoko. Kyoko. Het kinderkoor uit Herkenbos. Ah, wat leuk, kijk nou. Oh. Dat is er ook. Nou, daar krijg ik wel een decembergevoel van. Ja. Wat leuk. Wauw. Wauw. Is dat jouw eigen knuffeltje? Is dat jouw eigen knuffel? Hoe heet hij dan? Hij heeft geen naam. Leuk hoor, jullie hebben allemaal een eigen knuffel meegenomen. En is dat voor een bepaald liedje? Die knuffel? Ja? Voor welk liedje is dat dan? Mama, waar ben je? Mama, waar ben je? En dat is volgens mij niet een gewoon liedje, hè? Dat is een liedje uit, volgens mij de dirigent hier, Nina. Nina, waar komt dat liedje vandaan? Waar heb je dat vandaan gehaald? Uit de musical Elisabeth. Uit de musical Elisabeth. En daarna gaan jullie een liedje zingen als jullie Mama, waar ben je uitgezongen? Het liedje Kerstwensen. Kerstwensen. Dat is een bijzonder liedje volgens mij, hè? Want er gaan allemaal talen door elkaar heen. Dus ik ben benieuwd of we daar nog wijs uit kunnen worden. Maar ik denk het wel, het zijn allemaal bekende liedjes. Goed, nou ik wens jullie heel veel succes en een groot applaus voor Kyoko.